ondanks COVID-19 proberen organisaties toch wel een leuke dag te bezorgen aan kinderen. Dat is het geval op de Penny and John School, waar Lions Club Wanica gemeend heeft om kinderdag te vieren met de kinderen. Muziek, clowns, de Sint of alle andere dingen die kunnen vanwege COVID-19 niet, maar een cadeautje en een portie lekker eten en drinken, dat mag er wel altijd. En dat is wat ze hebben gehad van Lions Club Wanica. We voeren nu naar dit verslag met beelden van Raj Mahango. Ik ben Lion Gita Thakur en ik ben namelijk de projecttrekker van dit kinderdagproject. Ik ben Lion Arun Kumar Balgobin. Ik ben president van Lions Club Wanica. President, met u beginnende. We hebben vanaf maart te maken met COVID-19, ook in Suriname. Hebben jullie vanaf maart projecten kunnen uitvoeren of is dit jullie eerste project na maart 2020? Nee, het is zeker moeilijk geweest, maar we hebben toch methodes gedaan om toch mensen tegemoet te komen. Het is heel moeilijk wel geld te genereren, fundraising te doen vanwege het sociaal contact. Maar wat we kunnen doen is via sponsoren en onze leden en kennissen toch andere projecten uitgevoerd voor de volk. Ja. En dit project is in het kader van Kinderdag? Klopt, helemaal. De kind krijgt een aandacht altijd. Maar het was een beetje niet lastig, zullen we zeggen, het COVID-regel, dat niet alle kinderen tegelijk op school kunnen gaan. Daarom doen we vandaag en morgen, omdat een deel pas morgen naar school komt. Je kan niet de helft geven en de helft niet. Dus we hebben gedacht, weet je wat, dan doen we nog 2 dagen en iedereen is tevreden. Maar 2 dagen en dezelfde school? 2 dagen dezelfde school, anders krijg je de helft groep A en de groep B dus. Klopt, want anders kan het kan veroorzaken dat de andere groep, A of B, diegene die niet gekregen heeft, kan gaan pesten, bij wijze van praten. En dat willen we zeker tegengaan. Want ik heb gekregen, jij hebt niet gekregen. En dat wilden we niet, om dat te voorkomen, hebben we gezegd, weet je wat, we doen het 2 keer en iedereen krijgt. Mevrouw Thakur, u hebt dit project moeten voorbereiden. Hoe is het gegaan? Op zichzelf heel goed, met medewerking van de andere fellow Lions natuurlijk. Wel, aangezien wij in een COVID-situatie zijn, moeten wij natuurlijk ons houden aan de regels. En verder is het heel goed gegaan. En waarin heeft het meer werk gezeten? Nou, eigenlijk, wij doen dit project elk jaar. En normaliter zouden wij dus de sociaal zwakkere kinderen meenemen naar een plekje en hun dan dus een leuke dag bezorgen middels attracties. Maar dat wat ik zei, is aangezien de COVID-situatie hebben wij dus ons project ook moeten aanpassen. En dus de voorbereidingen zijn dus nou niet wat zwaarder, maar is meegevallen. En waarom de Penny and John School? Wij doen onze projecten meer in Wanica en we hebben dus voor de Penny and John School gekozen. Een andere keer komt er een andere school aan de beurt. Ja. En wat hebben de kinderen van jullie gehad? Wij hebben de kinderen dus mogen geven een voeding, drank en een schoolpakketje. Ja. En wat is de boodschap hierachter? De boodschap is eigenlijk, vooral met het schoolpakket, dat de kinderen hun best moeten doen op school en zeker iets in onze maatschappij worden. Ja. Ja. Voorzitter, u zei het al, het ging moeilijk, vooral met COVID-19. Wie heeft geholpen om dit project toch wel te bekostigen? Hoe hebben jullie de financiën toch wel kunnen genereren? Is het alleen met de sponsors of hebben jullie nog fundraisingsactiviteiten kunnen doen? In de voorjaren hebben we fundraising gedaan. We hebben altijd een kas. Dan maken we een planning, een begroting van het project, wat het zal gaan kosten. En we kijken eerst wat we van donoren of sponsoren of mensen op de hart op de juiste plek heeft. En daarna kijken wat tekort is, dan komen we van de kas in. Wat heeft een dergelijk project gekost? Dit project heeft tot nu toe gekost, als ik het goed heb, Dichtbij de 26.000. 26.000. Ja, Dat is toch een behoorlijke hap? klopt, het is een behoorlijke hap en dat wat de president net zei, dus dankzij de sponsoren zijn we eigenlijk geslaagd om dit project tot een succes Je zegt wel, het is een welspend project. Absoluut, het is een welspend project. Ja. U hebt er ook eens als kind op de schoolbanken gezeten, mevrouw Thakur. Heeft u zelf ooit zoiets meegemaakt met Kinderdag? Nee, ik heb dit nooit op school meegemaakt. Ja. Ja. Uw voorzitter?
Nee, helemaal niet. Maar daarom is het enthousiasme daar. De jeugd van nu is anders, moet anders behandeld worden en eigenlijk beter. Dus er is better out there. Ja. Gewoon een motivatie. Daarom onze motto voor elk project hebben we zo'n slogan. Voor dit keer hebben we gekozen: kennis is macht. De kind te stimuleren daarbij van kennis. Vergaar zoveel mogelijk kennis. Je bent thuis, je hebt ook een beetje tijd aan je handen. Besteed het nuttig aan kennis. Het gaat altijd goed, Tina. Daarom het slogan van dit jaar voor het kinderdagproject is: kennis is macht. En na morgen is dit het laatste project voor dit jaar voor Lions Club Wanica? Nee, we plannen nog een project. We hebben fundraising. Kerst meestal, we gaan een bejaardentehuis die een nood heeft een briefje naar ons toegestuurd. Dus we plannen en kijken, we zijn aan de selectie. We zijn bijna al eruit, met andere woorden, hoe ze goed tegemoet te komen met de kerst. Wat zegt u aan het Surinaams kind, mevrouw Thakur? Ik zou zeggen, maak er een leuke dag van. Doe je best heel hard op school. En luister vooral naar je mama en papa. Voorzitter, wat zegt u? Net als ik eerder zei, besteed je tijd nuttig. Ledigheid is de duivelsoors kussen. En ouders, ook daarbuiten, laat uw kind niet daar thuis zonder werk. Stimuleer ze. Diana Malet, schoolhoofd van Penny en John School, hier aan de Nieuwe Grondweg. De Lions Club Wanica, die heeft er vandaag een kinderdagproject uitgevoerd op uw school. Wat vindt u er zelf van als schoolhoofd? Ik vind het fantastisch. Men is al een hele tijd bezig geweest eigenlijk. Mevrouw Thakur heeft me benaderd om eigenlijk de school te mogen aandoen. Om de kinderen te verwennen en de bloemetjes te zetten in verband met kinderdag. We zijn er blij mee en we hebben ons toezegging gedaan. Natuurlijk hebben we eerst toestemming gevraagd van de inspectie en basisonderwijs. En we hebben die toestemming gehad. En we zijn heel erg blij daarmee. Omdat we ook als school eigenlijk elk jaar de kinderen verwennen. Maar niet zo uitgebreid zoals jullie dat vandaag hebben gedaan. Maar we zijn er blij mee. Wat hadden jullie gepland voordat de Lions aanklopte? Nou, we zijn gewend om elk jaar dus de klassenjuffen die koken dan eigenlijk voor de klas. En zorgen ervoor dat de kinderen toch wel een leuke dag krijgen door middel na dat ze gewerkt hebben. Toch wel leuk met de kinderen bezig kunnen zijn. Maar het gaat erom dat ze gezellig kunnen eten met de kinderen. Om die saamhorigheid op te voeren. Dus doen we dat elk jaar. Ja. En hoe groot is de school zelf? Hoeveel leerlingen telt die? We hebben momenteel 503 leerlingen. Met de kleuterschool is het een hele grote school. 503 leerlingen telt deze school. Okay. En het feit dat alle leerlingen bedacht zullen worden over 2 dagen, dat zegt wel veel aan u? Jawel. Het is namelijk zo dat de Lions Club eigenlijk voor de vrijdag had gevraagd. Maar wij hebben gezegd nee, het is niet eerlijk tegenover die andere kinderen die dan die dag niet op school zijn. En mevrouw Thakur heeft er uiterst best gedaan dat de overige kinderen vandaag ook in de bloemetjes zijn gezet. En we zijn de Lions Club echt dankbaar. Ik heb ze ook gezegd, de kinderen zullen nog dankbaarder zijn naar hun toe. Weet je, voor dit groot gebaar moet ik zeggen, het is geen klein gebaar, want u heeft zelf gezien wat de kinderen hebben gehad. En we zijn ze heel erg dankbaar, weet je. Wat zegt u aan uw kinderen hier van de school, maar ook aan alle andere kinderen in verband met kinderdag? Ja. Aan alle kinderen, in het bijzonder van de OSP Union, wil ik zeggen, blijf je best doen, zodat je een kind, een man of vrouw in de maatschappij kan worden. Ik leer mijn kinderen altijd, wanneer we de eerste schooldag hebben, spreek ik ze toe van begin vanaf dag 1 je best te doen. En dan komt het goed, want we hebben gezien wat die COVID heeft gedaan, maar sommigen hebben hun best vanaf het begin gedaan en die zijn overgegaan. De rest heeft het jammer niet genoeg niet gehad, enkele niet veel kinderen, maar als ze hun best vanaf het begin doen, dan lukt het wel. En ik zeg ze altijd, niet alleen op kinderdag moet je lief zijn, maar alle andere dagen. Wees lief voor elkaar. We houden niet ervan, ik denk geen enkele persoon houdt daarvan dat kinderen elkaar gaan pesten en plagen. En zo weten, ze mogen altijd bij me komen. Wat ze niet kwijt kunnen bij de leerkracht, kunnen ze wel kwijt bij mij. Ik sta open voor kinderen. En hoe zit het met de slagingsresultaten van deze school? Goed. Zelfs het afgelopen jaar hebben we het goed gedaan. Ondanks die COVID. Die leerkrachten hebben zich echt ingezet. Ook de online, de
lessen via WhatsApp. Hebben ze het heel goed gedaan. Ze hebben echt hard gewerkt met die kinderen. En we hebben goede resultaten gehad. We hadden zelf 3 best geslaagden van de school. Dus dat, Go-glowers. ja, ik bedoel 3 gloors hadden we. Ja, Dus ook deze kinderen bewijzen dat ze dat ja, kunnen. helemaal. Ze zetten zich in. Ik moet die jokken voor de leerkrachten, ze zetten zich in. En dat komt door de goede samenwerking die ik met ze heb. Weet je, wanneer ze een probleem ervaren bij een leerling, komen ze altijd naar me toe als schoolleider. Hoe kan ik het aanpakken? En dan pakken we het samen aan. Gisteren bijvoorbeeld ben ik helemaal naar een leerling thuis gereden om hem te bemoedigen van je moet niet wegblijven. En ik heb hem vandaag gezien en dat doet me goed. Weet je, dus we blijven ze bemoedigen. Ja, wat is jouw naam? Melody. Ja. En in welke klas zit jij? Ik zit in de 6e klas. En jij? Ik heet Ranisha, En in welke klas zit jij? de 4e klas. Oké. En wat hebben jullie vandaag gehad? We hebben een tractatie gehad van Lion Club van het district Wanica. En ja, een schoolpakketje met een paar schooldingen erin. En een portie eten. Jawel, en een drankje. Ja. En wat is het, bami of nasi? Zo, ik ben niet erin gaan kijken hoor. Heb jij al gegeten? Nee, meneer. Nog niet. En ben je blij met je cadeau? Ja, meneer. Ja? Ja. Welke dag is op 5 december? Kinderdag. Ja. Jawel. En heb je de Sint of mama en papa al gezegd wat je als cadeau wil? Nee, ik heb ze nog niet gezegd. Ik denk dat het een surprise gaat zijn. Maar wat wil je graag als cadeau? Ik wil een boek. Ja, want ik hou van lezen. Oké. Jawel. Ja. En om welk boek gaat het? Zo, om kinderboeken. Ja, zodat ik mijn woordenschat ga, ik kan zeggen, vergroten. Ja. En wat heb jij aan de Sint gevraagd? Nog niks. En wat wil jij graag als cadeau? Niks, mijn moeder en vader willen dat ik al groot ben voor cadeau. Mama en papa heeft gezegd, je bent al groot voor cadeautjes. Misschien gaat ze een cadeau voor mij geven. Oh, het is nog een verrassing. Ja. Ja? Wat wil je aan alle kinderen zeggen in verband met kinderdag? Zo, ik wil aan iedereen zeggen, een fijne kinderdag voor alle kinderen. Wees lief voor je ouders. En ja, dat alleen. Wat wil jij zeggen? Fijne kinderdag voor alle kinderen. En dat. Ja. En dat ze hard hun best moeten doen, hè? Ja. Dankjewel hoor, fijne kinderdag. Oké, hetzelfde.